wordt ze in elk geval niet gedisqualificeerd. Nu maakt ze Weet het, Marit. Marit Bouwmeester safe, daar bovenin. Kom op, Marit. En daarmee de mast recht overeind houden. Daar is ze nou. Hier is ze. Toevangen. Wat kan je zachter doen? Bij de familie. Dan had ze Hier is zilver. ze. Zwaar weer leuk specialist is wezen. afhankelijk van. Ja. Daar komt hij. Doe nou! Marit Bouwmeester. 7 in de middelrace. Wat heb je het spannend gemaakt? En waarom? Oh, de boer. Ja! Hey! Super! Hey! Ja, maar goud is goud. Goud is goud. Oh, dat is super is, dat zie ik net zo. Maakt het niks uit. Goud is goud. Je mag niks tevreden zijn. Zo'n lastige race. De eerste kruiswerk ging supergoed, maar we hadden ook zo last van die golven van al die boten die weer van achter kwamen. Maar ja, ik had het op een gegeven moment niet helemaal in eigen hand en ik kon het ook niet zien totdat ik iedereen grijpend om de boei zag en dacht, oh, ze moeten iedereen ruimte geven. Dus ja, nou ja, anyway, ik heb gewonnen. Lelijk winnen telt ook gewoon. Super Marit, geweldig, geweldig. Eerste treden we daar naar Sanderwerk. Ik vind het fantastisch. Echt fantastisch. Lokmeisje. Dankjewel.